tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Morning. 6:20. We zijn in Enschede bij een hotel. Daar heb ik geslapen vannacht. Ik ben hier met de bus. En ik ga zo een groep studentenvereniging van de Universiteit van Twente ophalen. Dat zit hier vlakbij. Daarom heb ik hier geslapen. Anders moest ik 2,5 uur geleden al vertrekken. We gaan een ritje doen met als eindbestemming sowieso Milaan. Maar we gaan vandaag eerst naar Freiburg. Freiburg in Breisgau in Duitsland. Morgen naar Basel. Dan hebben we dus Milaan een paar nachten en nog een paar nachten in Luzern in Zwitserland. Het is nu zondagochtend en we zijn zaterdagochtend weer terug hier met een nachtrit. Ik ga nu de bus opstarten, een groepje ophalen, koffers laden en dan rijden we naar Duitsland. Ik heb een nieuwe camera en microfoon. Dus als je wat anders ziet of hoort, dan kan dat kloppen. Ik had dat laatst al benoemd in de video volgens mij. Mijn camera die had kuren. Dus ik kon niet zoveel bewegen ermee. En hij was gewoon ook traag in zijn beweging. Dus nu heb ik een andere camera. En een ander microfoontje. Die is iets kleiner ook. Ik ben benieuwd hoe dat gaat klinken. Ik ben dus gisteravond al naar Enschede gereden. Oh, ik zie dat ik 10,5 uur rust heb gemaakt. Het is mooier geweest als ik 11 had, maar prima. Ik kom deze week sowieso wel aan genoeg rust en zo toe. Mijn achterdeur doet niks. Nou, ik ga hem starten. Beginland, Nederland, om 06:31. 06:31. 900 meter naar de klant. Kijk, daar ben ik. Gaan. Mooi. Yes. Goedemorgen. Hallo. Yes. Komt u maar. Yes. Jawel. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Zo, dat is enthousiast. Mijn naam is Terza, zonder H. Ik ben chauffeur. Welkom. Ja, ik moet even wat dingen vertellen. Vuilniszakjes in het gangpad. Hier staat iemand heel nieuwsgierig te zijn. Ja, die is... Nieuwsgierig, oké. Prima. Tijdens de rit gordeltjes om. Aan boord van de bus is een toilet. Die is alleen voor noodgevallen. En als je hem gebruikt, graag zittend en alleen plassen. Let's go? Let's go. Ah ja. Ik zou even gaan speechen als we op de snelweg zitten. Ja, de microfoon hangt daar, dus je kunt je ook gewoon pakken. Je mag er ook in zingen als je wil. Morgen. En opeens komt hij gisteren mij echt om te halen. We zijn om 6:10 vertrokken. En het is 604 kilometer naar Freiburg. En we gaan er 1 keer, dus zullen we daar halverwege de middag of zo zijn. Zij gingen uit van 5 uur, maar als we doorrijden zijn we er om 3 uur al. Op 2 pauzes. Dus we rustig doorrijden. Kunnen we gewoon 2 pauzes of zo hebben? Ja, prima. Dat is altijd chill natuurlijk.
Oké, dan wachten we weer. Ik heb deze goed. Een paar mensen zijn wel echt een per se met. Ja, dat zorgt ervoor dat je eigenlijk niet heel veel. Hallo allemaal, welkom bij onze eerste stop. Even met je op de foto. Ik denk, nou word ik op de vingers getikt. Nee. Ja, dat mag. Pardon. Lange reis achter de rug. Nee, helemaal niet. Oh. Vroeg maan vanochtend. Ah, oké. Mooi. Ik moest even een achterlijk inparkeren. Busplekken zijn natuurlijk vol met auto's en caravans nu. Ik weet niet wat hier gaande is voor optocht. Maar kijk, er staat van alles. Nou, ik denk, zet mooi klem. Ik kan me niks killen. We hebben nou, hoe laat is het? 9 uur. Nou, nog geen 2 uren gereden. Maar dat maakt niet uit. Ik had wel een inkakker. Ik moet even koffie hebben. Het is wel precies een derde ongeveer zo. Kunnen we mooi in 3 opsplitsen met 2 pauzes. Vet druk natuurlijk. Een kwartier in de rij voor de koffie, dus de pauze is weer om. Zo gaat dat. We gaan wel zo hoor. Altijd internationaal vrachtwagen gereden. Nou, eentje die in ieder geval niet in zijn spiegels kijkt. Nee. Ja. Nee, gewoon qua auto, qua snelweg. Ja, alle kapotten. Oh ja, we waren net gestopt bij de Oerlichtse Heide en nu is het nog 446 kilometer. We hadden eigenlijk nog maar 150 gedaan. Dat is toch een veel te grap. Je ziet gewoon op een gegeven moment niks aan het doen. Ik vind nog steeds, ik ga het gaan. En je denkt, voelt je echt, als je echt lekker weet je hoe hard ik ga. En waarom zijn we aan het filmen? En dit gaat echt lekker. Hallo! En geloof me, Om samen. 1:15 weer bij de bus. 1:15. 3 kwartier bij, waar zijn we? Loors West. Aan de 67. Shiny. En glittery. Maar je zat echt zo gezellig. Ik zat net wel gezellig naast jou. Maar ik vind dat niet meer zo wel terug naar de plek waar je zat. Nou, even een kleine rendezvous. Ik heb een scheefboekje. Ik ben heel gelukkig met mijn scheefboekje. Ik ben zelf ook niet red. Zonder. Oh, niet. Nog 212 kilometer tot het hostel. Logische beredenatie.
een moeilijke inderdaad. Dat is saai, joh. Lekker geslapen. Hey. Is het waar? Ja. Ja, we hebben de zon gepland. Ja, ik heb Beetje een lullige plek om te laden. Ik stond net hier zo voor, maar toen kwam er net een auto daar uit de parkeergarage en hier eentje vandaan. Maar ja, nou, ik kan dus niet in de straat parkeren. Dus het wordt weer op jacht naar parkeerplek en steppen. Op zoek naar parking. Sowieso 3 kilometer hier vandaan is er eentje. En die andere is nog verder. Oh, ik ben echt super moe. Ik heb vannacht wel goed geslapen. Hoe laat ging de wekker? 4 uur of zo, 4:30 denk ik. Ik weet niet meer hoe laat ik eruit ging. Maar ik ben echt zo moe. Ik heb eigenlijk de hele dag al zo wat een inkakker. Ik heb al 6 bakken koffie op. Kijk die. Die hond daaronder. Geparkeerd. Er staat bij maximaal 4 uren tussen 8 uur 's ochtends en 7 uur 's avonds. Het is nu 3 uur geweest, plus 4 uren is 7 uur 's avonds. Dus ik ga nu betaald parkeren. En dan kan ik hem hier de hele nacht laten staan, denk ik. Hier sta ik geparkeerd. Hoe heet het hier? Aan de Dreisamstraße. Start. Even zien of we hier kunnen betalen. No change given. Bied de vakantie-aanwijzing af dem display. Nou, dat werkt niet. Kijk, dit staat er. 4 stonden tussen 8 en 19. Blauwe schijf. Busje opgeruimd. Ik heb er 1 volle vuilniszakken uit. Die heb ik achter die container gezet. Dat is niet zo netjes van mij, maar het zit vol met lege bierblikken. Dus dat gaat stinken. Dus ik denk, nou, dan ben ik er maar vanaf. Ja, parkeren, geen idee. Geen schijf, geen automaat die het doet. Dus ik zet hem hier gewoon neer. De groeten ermee. En ik ga nu naar mijn kamer met zat. Hoe laat is het? 4:30. Oh, kut. Ik moet nog mijn ding afmelden. Enschede naar Vrijburg. Plaatsen. Eindland, Duitsland om 16:29 en ik was begonnen om 06:31, dus precies 10 uren en 600 kilometer, 607. Nou prima. Met de step, 4 minuten fietsen zegt hij, rechts, oh daar erin, en dan naar links, onder het spoor door, oké, nou zoiets. Let's go. Hier kwam ik binnen, oh shit. Mijn jas ligt nog in de bus. Nou ja. 3 trappen op. Geen lift. Het is beneden. En dan heb ik boven. Ben ik nog niet geweest, maar... Bedje. En een badkamer. Nou, helemaal prima. Dat is niet verkeerd voor een hostel. Wel maar 1 handdoek zie ik. Kon erger. Oh, grapje. Hier ligt nog wel meer handdoeken. Nou, nice. Het is inmiddels 5:10. Dus we gaan vanavond zelf ergens eten, dus dat ga ik ook doen. Bouwen heb je gedaan. 5:50. En nu op zoek naar eten. Het is zondag, heel veel is dicht. Is even niet anders. Ik moet nog even een vlogje maken deze week. En anders moet ik, als ik thuis kom, dan nog mee aan de slag zaterdag. Maar komt sowieso op tijd. Het is hier heet. Geen airco. Ik heb wel een ventilator boven bij mijn bedje. Ik ga douchen en kussen. Tot morgen. Morning. 6:15.
Ja, klaar voor de dag. Ik moet om 8 uur voorstaan bij het hostel om koffers te laden, zodat we 7:15 kunnen rijden. We gaan vandaag naar Basel. Daar gaan we een bedrijf bezoeken of een universiteit tot 1:12. En dan rijden we door naar Milaan. En dan zijn we in het hostel waar we het grootste gedeelte van deze week zijn. Ja, ik moet even al mijn zooi 3 trappen aftillen en dan met de step naar de bus opstarten. En dan rijd ik deze kant weer op. Ik twijfelde om vandaag even iets luchtigers aan te doen, maar ik zit het grootste gedeelte van de dag toch in de bus, dus boeien. Let's go. Het is wel mooi, je hebt hier alleen maar Fahrradstraßes, dus je kan hier perfect fietsen en stappen, maar ik denk niet dat dat mag. Het zal wel verboden zijn, of niet? Wat niet weet, wat niet deert. Soms moet je niet alles weten, dat is veel beter. Geen zichtbare bekeuring. Oké, ik sta nu 16 uur en 20 minuten stil. Plaatsen, beginland, Duitsland om 7:45 uur. Altijd, als ik hem net van de handrem haal, dan valt die tomtom uit. Ik word echt zo scheidsziek van dat ding. Jasses. Anderhalf kilometer, 5 minuten rijden. Het is 7:50. Staat daar nou een busje op de hoek? Waardoor ik niet zo kon indraaien, dus ik moest even die straat in. Nou, geweldig. Koffers laden. 7:55. Ik moet even plaatsmaken voor die auto. 70 kilometer naar Basel. Nee, dat is niet het belangrijkste deel. Ja, compleet. Want het is ook een festival dat je altijd echt voordat ze in Basel aankomen het is. Dat is goed. Het is maar een uurtje, hè? Dus het is 9:15 moet denk ik wel lukken. Gaan jullie nu naar de Unie daar? Of, Ja. Oh ja, die locatie vond ik een beetje vreemd. Ja. Een beetje midden in het bosachtig aan het water. Ja, daar is een busstop, dus dat zou het kunnen zijn. Maar anders zou ik het ook niet weten. Ik vond het een beetje een vage locatie. Want als je Universiteit van Basel intypt, kom je namelijk op een andere plek uit. Ik weet niet of het nog steeds nodig is, maar zoals je ziet rijden we net Frankrijk binnen. Aan het begin is mij dat ooit verteld dat je beter via Mulhouse naar Zwitserland kan gaan dan via Duitsland rechtstreeks. Want je kan ook gewoon rechtdoor rijden, maar dan betaal je meer steuer of zo. Ik weet het niet. Ik weet niet helemaal zeker, maar ik dacht net, oh, ik kan dat wel doen. Qua omrijden scheelt het eigenlijk niks. En dan kom je zo meteen weer mooi in Basel uit. Wie kan mij vertellen of dit nog nodig is of niet? Niet minder steuer, maar geen steuer, omdat je via Frankrijk binnenkomt. Ik weet niet wat ik net zei.
eindtijd hetzelfde? Ik denk dat er iets gewonnen is. Ik ga ervan dat deze man is echt Tetris. Anders als we het horen, dan sturen we dat meteen door. Ja. Ja, maar... Dus zo, hij is ook best. Wacht maar even. Ja, je ziet me toch? Zo, Basel. Ik mag hier max een half uur staan, maar het is nu rustig, dus ik laat hem hier even lekker staan. Het gaat om 2 uurtjes. Ik blijf gewoon bij de bus, dus ik denk dat het wel kan. Hier, volgens mij gaat er hier een boottocht of zo vandaan. Dus als ze last van me hebben, dan rijd ik wel even een rondje en dan kom ik later weer terug. Vrienden, ik ging even slapen net in de bus. Wij gaan zo weer rijden. Het is inmiddels 12:30 is het. Het is zeker 4,5 uur rijden. Dus pauze. Dus 5 uur en een kwartier. Dus we zijn er om 1:06, want we zijn nog niet weg. Ik twijfel even om bij de Gotthardtunnel te stoppen of bij Erde Bellinzona. Eigenlijk vind ik dat net te ver. Dat is 3 uren. En die andere bij de Gotthard is wat te dichtbij. Dat is over 1,5 uur al namelijk. Dit is jouw idee. Ik heb allemaal dingen op. Nou, off to Milano. Yeah. Ja, vet enthousiast. Het is iets van 340 kilometer, 4,5 uur, dus dat betekent dat we nog gaan pauzeren onderweg. Dus kunnen we mooi in Zwitserland ergens even een mooi stopje maken tussen de bergen. Brian, kan je niet hier zo Wakker Zal ik even? Was jullie programma daar nog een beetje leuk? Ja, Goed zo. Was echt leuk. Maar je ziet Goed zo. iedereen er wel positief over. Hou je ogen op mij, dan kun je kijken waar je rijdt. Oh, Suzanne. Oh, Suzanne. Hou je ogen open mij, dan kun je kijken waar je rijdt. Hou je ogen open mij, dan kun je kijken waar je rijdt. Want jij bent mijn geluk. Vakantie, liefde, ga je mee. Met er zwemmen in de zee. ja. Dit 2 maanden. Ja. Ja, dan wel. Mag je dan niet gaan? Als er nog niet is. Ruiten. Ja, je past op. Grensvlak. Dat is even. En dan moet je ook nog wel. Die ben ik wel. Ben ik dan tegenover? Jij bent maat. Van maat. En jij bent links. Links, Links, rechts. Ah, Dit was weer dat is weer wel weer meer. Ik ben trots op jou. Dit was het wel weer. Zeg maar bom. Kutzorg. Ja, heerlijk. Ja, met die historie aangeeft, omdat ik zeg maar alleen maar aan het rollen ben, 8 km per uur of 5. Dat vindt hij niet leuk. Een Engelsman. Volgens mij zo. Hij doet alleen piep piep. Nou, hier staan we al 1,5 uur voor in de file. Nog 17 kilometer en dan gaan we plassen. Yes!
Oké, we zijn er. 10 voor 5 nu? 10 voor 5. We made it! Dat was nog geen 200 kilometer. 3,5 uur. Even zitten hoor. Gratis broodje en koffie voor de chauffeur. Nou, 10 voor 5. 3 kwartier precies erop staan. 153 kilometer, 2 uur en 8 minuten rijden. Maar dan maak ik er maar 2,5 van. Maar zijn we dan alleen vergeten niet? Zijn je vergeten? Nou, dat heb ik niet genoemd. Misschien wel opgeschreven. On and on, strangers waiting. Kijk, als ik dit pak, David. Oh, ik weet niet meer wat voor muziek ik aan moet. Ik heb alles al een miljoen keer gehad. Ik doe eerst even deze optie. The distance I really won't hesitate. Life is a highway. There's no road I can hold. Help me, Lord, I need you to tell me. Hij neemt even stoer toe nu. Even Normaal doen joh. Je kan ook gewoon een... David, weet het goed hoor. Kijk, Ik heb... Denk je dan? Ja, lekker. Is er geen? Oh yes. Wij wel, wij wel. Ja, wij. Jij. Gordeltjes om, zijn op de grens. Oh, Italia! nu ben ik wel echt klaar mee. Nou ja, links. Wel. Ja, die auto die gooide ertussen. Ja, Die Mercedes die al in over bedrijf. We gaan hem pakken. Kom op, ik heb meer pk's. Daar is hij. Oh, er zit een opa in. Echt? Wat een gek. Wat voor gen is dat? Welke generatie? Ik doe dat als een boomer. Op zijn telefoon. Nou. Het zijn ook altijd dezelfde. Top. Nee, maar laten ik weet het ook. Zo. Ja, die staat op de rem daar zo. Kijk, heng. We hebben haast. Attraverso un pianoforte, la morte lontana. Now with a new love I can cope with all the hurt and all the sadness. You are the one that gives me hope. Attraverso la mia voce si espande l'amore produce. Jouw zie. Stracciatella ijs is op jou.
gaan echt veel meer tijd Ja. Nou, jij hebt ook geen thuis uit. Ik word niet weggaan, maar ik denk dat ik er kort over neem. Begraafplaats. Ster is zo net. Nou, Maar dan wel vervoer erheen. Voor 500. iets later je bed uitkomen en bij een supermarktje. We willen rond 9:15, zeker met alle, waarschijnlijk richting het volgende bedrijf gaan. Daarnaast is Milaan ook gewoon echt een donderschoten stad. Ook in de nacht, want anders komt hij misschien. En daarna heb je morgenavond ook nog tijd om leuke dingen te doen. Dus ik zou aanraden om vanavond. Ja, nee, ik denk het. Dan gaan we hiken en zo dadelijk. En is alles geregeld. Dit is echt het beste tot nu toe. Oh, eerst zal een klein beetje meedoen hoor. Klein beetje. Klein beetje. Oh, dit is wel. Ja, is goed. Maar is het nog waard? Ik denk het wel. Dat is echt Letterlijk wel. Dit is Weet je hoe vaak Teerza al een tour is geweest? En genoeg om 40k subs te krijgen. Ja, voor mij pakt ze wel heel veel. €1000. Ga kijken zonder Het eerste wat deze mevrouw deed was zo. Was gewoon. ik ken Teerza niet. Nou, dit was uiteraard. Ik ga sowieso eventjes achteruit deze straat in. Goed terug naar huis. Dat is mooi leuk. Wie wil het wel naar huis voor? En de zeggen nee. Hoe komen hier andere bussen op die parkeerplaatsen? Daar staan 100.000% geen bussen. Daar staan geen bussen. Dat bestaat niet. Je kan daar niet komen. Nee, dat Dus is daarom. Het is wel leuk dat ze zeggen dat dat kan, maar dat kan het niet. En dat was al, had ik al verwacht. Maar ja, ik zet het niet neer. Nederlander. Wat ik moet zeggen is inderdaad. Oh, Wat had ik alweer? 2 strepen. Dat is niet Zeg maar voor 15 minuten, parkeren is voor heel de dag. ik haalde die borden ook zeker gewoon een kwart. Ik zie niks meer. Oké, ik ben even naar het hotel gelopen. Hotel, hostel, situatie. En daar is een busparkeerplek. Een echt waar, aangeduid met bus. Dus dat betekent dat er vaker bussen komen. Dus ik ga nu nog 1 keer proberen om vooruit die straat in te gaan. Ah, die takken hangen hier zo allemachtig laag. Maar ja, als er busparking staat, dan zou het toch moeten kunnen. Die precies in die bocht staan. Mensen zijn ook niet goed snikken. Dit zou je toch normaal echt nooit doen. Ik zie geen donder door die zon.
mijn spiegel. We brengen zo snel mogelijk terug. Heel fijn. Ja, jij wel. Kijk. Jij moet ons nog terugbrengen. Yo. Jawel. Zo fucking weinig ruimte, neef. Waarom zou je dit doen, vraag je je af? Ja, geen idee eigenlijk. Makkelijk gemaakt. Nee, en daaruit is nog lastiger. Want ik krijg hem nooit recht voor het hek. Nou, half uur verder. Maar we staan alsof het de normaalste zaak van de wereld is. Bus opgeruimd. Ik zie dat er achter in de bus een rugleuning is afgebroken. Jeetje, we staan geparkeerd. Heel weinig ruimte. Als je het zo ziet, dan denk je, oh, dat lukt makkelijk. Ja, nou, het lukte mij even niet heel makkelijk, zeg maar. Nou, dit is mijn kamer. Isoleercel is het. Maar met uitzicht op de bus. Ik ben weer in het hotel. Ik ga douchen naar bed. Morgen hoeven we niet super vroeg weg, dus dat scheelt. Lekker kussen en tot morgen. Morning. 9:15. Klaar voor een nieuwe dag. Ja, ik heb een jurk aan, want het is 35 graden. En dus met een groep vind ik dat wat minder erg of zo. En ik hoef vandaag bijna niks te doen. 2 keer 10 minuten rijden. Op papier dan. Het is wel wat langer, maar... dus ik dacht, ik doe even wat luchtigs aan. Dit is mijn labello in dit zakje. Dus nee, dat is niet mijn nippel. Ik ga naar de bus, want ze zouden om 10:00 hun spullen uit mijn koelkast halen. En ik ben er niet. Oepsie. Het ontbijt was tussen 8 en half 9. Ja, als ik pas om 10:00 hoef te rijden, ga ik niet om 8 uur ontbijten. Maar ik zie dat het ontbijt gewoon nog steeds open is. Maar dat was waarschijnlijk voor onze grote groep. Dus ik ga nu gewoon ontbijten. En dan kan ik mijn koffie even vullen. IOC 9:33 is het. Beginland. Oh ja, even kijken welke we vandaag heen gaan. Dinsdag. Welke dag is het? Dinsdag? Ja. Potonpaf. Ze gaan ons vertellen over hun gepatenteerde optische chips. Waarna we naar de Universiteit van Milaan gaan, waar we gaan horen wat de Italianen allemaal doen met natuurkunde. Oké. Ik ga hem hier ook niet meer neerzetten, denk ik. Waarom zie ik niks?
stukjes steken. En dan de tweede uitdaging. Geen ruimte om uit te zwaaien. En die bomen die hangen hier zo ontzettend laag. Echt zo, hè? Ja, ik ben eruit. Als u morgen zo'n stukje meer naar achter staat, dan kan het niet. Mijn achterkant ging zo langs die rode en die zijkant ging zo langs die blauwe. Zo. Als ik een 14,20 meter of zo had, dan was dit niet gelukt. 2 minuten voordat ze weg willen, sta ik klaar. Maar je lichaam hangt. Ben je onder water geduwd zo, dan gewoon omhoog. Niet zeg maar 240. Ja, dan is ik echt aan ja, dat was alsof je gewoon niet meer onmanoeuvreerbaar, denk ik. Ja, als groot heb je bijvoorbeeld uitkomen. Jongens, drukken! Meen het! Heb je 2 weken Uitstappen bij de bushalte, I guess. Ja, dit is wel echt ideaal. Ja, dit is niet echt een busstop, ja, het is gewoon een bushalte. Mijn route die gaf weer iets aan wat niet kon. Ik had er ergens links gemoeten en dat was een bocht die ik sowieso niet kon halen. Geen idee wat daar de bedoeling van was. Dus ik ben uiteindelijk nog een heel stuk rechtdoor gereden. Mijn doel is altijd om zoveel mogelijk in rechte lijnen te rijden. Zo min mogelijk gepriegel en bochten door al deze straatjes. Dus dat je gewoon hup ergens naartoe rijdt in plaats van zo, weet je wel. Dus dat heb ik nu ook gedaan. Ja, dat ging eigenlijk wel easy. Kijken hoe lang we het hier uithouden. Nou, daar zijn ze al. Parkeermannetjes. Oké, to the back. Back and then bye. This street, it's closed. Oh, okay. Parking this street, no problem. Oh, oké. Thank you. Okay. Thank you. Waarom moest ik hem dan hier neerzetten? Yo, bedankt vrienden. This road is closed, zegt hij. Nou, mooi niet. Kijk dan. Ik sta hier gewoon voor een of andere flat. Dit is gewoon een private area, zeg maar. Dus als er iemand langs moet, hier is 1 parkeerplekje vrij. Die we dan kunnen gebruiken om even elkaar te passeren. Dat is echt totaal niet handig. Maar goed, wel dichtbij, want het bedrijf zit daar. Die blauwe flat. Nummer 2. Nee, dat is niet handig. Zo. Nou, oh wat lief. Die man die, die zet zijn dingen even aan de kant. Nou kan ik hem hier dus wel neerzetten. Ik sta hier nu 1 uur en 8 minuten en ik moet ze nu ophalen. En dan gaan we 8 kilometer verderop in Milaan gaan we naartoe rijden. Dan gaan ze daar de Universiteit van Milaan bezoeken. Weet ik veel of er meerdere zijn. I don't know. Daar zijn ze, timing. In Milaan ook overmaken. Nee, ik heb wel gewoon ja. Wie wachtte jij?
Maar ik ga dit dan naar 11 zingen. Oh, nee, dat is echt... Iedereen staat gewoon stil op de weg, zet gewoon gevarenlichten aan en denkt van oh, nu is het wel goed. Maakt niet uit joh. Wanneer pleuren erin. Dit is zo random. Tanken midden in de stad. Ja, ze wilden wij een andere. Gaat hij ergens. Dit is de spot. Maar die gaan nog even oversteken. Oké, gewoon hier. Ja. Hoe laat zijn jullie hier weer trouwens? Wat? Ik hoorde het niet. Hoe laat? 4:30. Oké. Anders maar 5 uur aan. Ik denk dat die zaterdag wordt. Is goed. Wat gaat deze nou toch weer doen? Ja, kan je doen. Hele banden vernacheld. Oké, ik zit heel even snel via Truckfly te kijken. Daar ben ik. Dit is Milaan. En dit is de snelweg. Nou goed, dus ik had even gekeken of er toevallig in de buurt van mij iets is. En dat is er. Hier is een heel groot Rasthof-ding. Hoe noem je dat hier? Geen idee. Dus daar rijd ik heen. Daar kan ik wel even staan. En dan kan ik daar zo op dat knooppuntje weer draaien en zo de stad in. Om ze hier weer op te halen. Want ik hoef ze pas om 5 uur op te halen en het is nu 1:20 En als ik nog wat beters tegenkom onderweg daar naartoe, dan doe ik dat natuurlijk. Maar die kans acht ik niet heel groot, want het staat hier echt overal vol met de auto's. Ja, logisch, maar echt niet normaal. Waar haal je zoveel auto's vandaan? Het is 4 kilometer rijden. Even kijken, 4 meter hoog. Dat kan ik. Oh, die rijdt die trolleybus ook doorheen. En de leidingen te zien. Dat gebruik ik nu een beetje als soort guideline, als een soort zekerheidje om ergens te rijden. Want overal hier boven de weg hangen van die kabels, omdat de trolleybussen rijden. Nou zijn die wel een stukje lager dan ik. Die zullen misschien 3,50 meter of 3,60 meter of zo hoog zijn. En ik ben 3,81 meter. Maar sommige zijn geleed, dus zo met zo'n harmonica ertussen, dus die zijn vrij lang. Dan weet ik in ieder geval dat ik bepaalde draaien en zo kan maken. Dus ik rijd tot nu toe op heel veel stukken waar allemaal van die kabels en zo hangen. Dus dat is goed om te weten. Dan hoef ik me daar niet zo'n zorgen over te maken. Ik kan daar niet langs. Hier, leuke oude tram. Nou, dit is de A51 richting Monza. Half 5 is het. Mijn groep die wilde oorspronkelijk om 5:30 opgehaald. Toen wilden ze 6:30 opgehaald en nu weer 5:30. Dus ik denk niet dat ik dat red. Ja, ik heb ook een planning. Ik ga nog even langs de winkel. Ik heb gedoucht, ik heb gesport. Ja, wat nog meer. Even snel langs de winkel en dan naar de bus. Nou ja, dan red ik het eigenlijk ook wel om daar om 5:30 weer te zijn. Ik heb nog niet één zo'n step in Milaan gezien. En ik voel me heel erg illegaal. Ik ben me er ook ontzettend van bewust. Maar het gaat tot nu toe goed. Ik stapte net op het juiste moment af, want daar stond politie. Ja. En nu nog eventjes hier onder de weg door. En dan is daar mijn bus, bij die pomp. Oké, het is 5:20. En ik ga nu weer rijden. Ongeveer een kwartier of 20 minuutjes rijden. 8 kilometer. Nou, erop en eraf. Hier stapte ik net. Mooi gevaarlijk weggetje. ...37 graden in de bus. Mondo.
la voce è quella di Debbie Harry, loro sono i Blondie. Zo, ik sta klaar. En nu wachten op de groep. 10 minuten, een kwartiertje later. We gaan Eindhoven. 5:45 is het. 8 kilometer. Dan? Gaan we toch weer vooruit proberen. Arthur heeft jullie niet serieus. Dames, even serieus. Ja, Tobias. Ja. Neem je jezelf wel serieus. Nee, ze staan weer heel kut. Kijk zo. Ja. Oh, ze staan minder kut dan gisteren. Nee, gisteren wilde ik de achteruit in omdat ik niet kon zien wat hier was. Maar achteruit heb je een andere draaicirkel dan vooruit. Moet ik even de poort open doen? Als je dat zou willen doen, ga. En die auto staat daar ook niet. Ga. En ik vind het echt wel goed. Laat maar eens even zien hoe het moet. Het staat dus daar bij de fancy restaurants, maar op Yes! jammer dat jullie het weer maar het is wel een soort van semi-fancy restaurant. Ik weet niet, ik vind het ook prima om te gaan halen. Op zich vind ik het als ik door Milaan wil lopen. Ik kan Jullie mogen hier wel uitstappen. Yippie! Let's see if we can park this thing. Kijk, hier staat nu dus niet die auto die hier gisteren wel stond. Waar ik nu met mijn neusje ben. Dus deze ruimte die ik nu gebruik, kon ik gisteren niet gebruiken. Waarschijnlijk draai ik hem er nu gewoon in één keer in. Ja. Even uitkijken met het muurtje achter mij. Niet te scherp indraaien. En hier denk ik om het hoekje. Stoeprandje. Nou, dat ging eigenlijk wel heel soepel. Oh, en dan kan ze goed in parkeren ineens. Dat zie je maar weer, dat er een klein beetje extra meer ruimte is. Nou, en dan lukt het gewoon. Plaatsen, Eindland, Italië, om 1846. Vandaag 9 uur en 10 minuten en 37 kilometer gereden. 37? Ik heb een heel leuk restaurant gezien en ik hoorde de mensen in de bus er ook over om daarheen te gaan. Dus ik ga zorgen dat ik er eerder ben dan zij. Nou, het maakt ook niet uit als we er tegelijk zitten trouwens. Zelfs de oven is roze, moet je kijken. Ik ga douchen en koesen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Als je hem leuk vond, laat even wat hypepunten achter. En dan zie ik je bij de volgende. Doei!